We staan hier bij een beeld van Dickie Brandt. Beeldend kunstenaar. Geboren in Utrecht, 1955. Wonende te Rotterdam. En dit is het beeld. De Wachter. We kijken hier naar elementen die zij gekozen heeft om het beeld opnieuw te componeren. Het is een abstract beeld. Dickie Brandt maakte altijd abstracte beelden. Dat betekent dat zij geen natuurlijke objecten imiteerde of zaken uit de reële wereld, objecten uit de reële wereld, ging imiteren. Nee, zij componeert met bestaande vormen of toevallige vormen nieuwe elementen, een nieuw beeld. En dat heeft ze hier gedaan met schoepenrad en een pompdeel aan de voet van dit beeld, de Wachter. En Dickie Brandt heeft meerdere beelden gemaakt. Die onder andere bij het Boijmans van Beuningen in Rotterdam en het Architectuurmuseum zijn gepresenteerd. Dat materiaal dat werd beschikbaar gesteld door Friesen van der Wiel. Toen de tijd een grondbedrijf in Schagen gevestigd. En als tegenprestatie dat zij dat materiaal mocht gebruiken, heeft ze ook een ontwerp gemaakt voor Friesen van der Wiel. En dat staat nu bij Harmen Kaag, toen de tijd de vestiging van Friesen van der Wiel. Dat beeld dat is inmiddels in de kleuren van het bedrijf, het huidige bedrijf, gespoten geel. Dit rood werd vaker door haar gebruikt. Als we naar boven gaan, dan zien we dat de buizen die gebruikt zijn, dat waren volgens mij geleidingsrails of brugleuningen. En daarboven zijn nog raderen gebruikt. En je ziet daar die bol die een mooi overzicht geeft van de rotonde. Het grappige aan het geheel is natuurlijk dat we hier ook weer te maken hebben met een abstract beeld. Wat geen relatie heeft met de reële wereld. Of te maken heeft met de natuurlijke wereld, maar toch de naam heeft De Wachter. En bij De Wachter heb je dan toch dat je daar beelden bij krijgt. Dus het wordt al ingevuld voor je. Als we hier naar kijken, dan klopt dat ook wel. Aan de oostkant van Schagen is dit een fijne wachter. Je vertrekt. Hij staat er. En in je achteruitkijkspiegel zie je op de rotonde nog het glanzende bolletje. En als je aankomt, dan zie je het weer. En dan ben je weer thuis. De Wachter maakt het thuiskomen prettiger.